Is she ready? Die komen graag auto's drinken. Good morning. Hey, I missed one. Who's there? There's Glendy, Peach, Daisy, and Spidey. Rijntje, Sally, Boukje, Yveske, Blomke, Belle, and Rijsie. And behind, Coralle. Hey, Rijntje. Yveske, Rijsie. Yveske. And the extra pellets for Yveske. Hello? And I give this Sally and Blomke. Oh, there she is. And this is especially for mares. I give some of this and some of that. Rijntje en Boukje. Hallo.
Boukje. Korallen en bellen. Hey Blomke. Hallo. En sinds een paar weken gaat het weer wat beter met Yveske. Haar mest is wel een beetje normaal. Dus ik denk dat het voer en het gas, ze werkt dat. En ze heeft geen last meer van haar darmen. Daar ben ik echt super blij mee. Hé? Reissie. Hé. Blomke. Hey, bellen. Hey. En Reissie. Hoi. Oké. Yveske. En Reissie. Why? I don't know why. Kom Sally. Kom maar. Kom. Hello. But Juga now knows
when a horse is in the arena, she has to go out. So that's perfect. Rijntje. Rijntje die rent nou sinds een weekend net helemaal regelmatig. Maar wat er precies ongaan is, dat weten we net. Sally. Goed zo. Oh ja. Dat zegt u het niet. Dat hoeft helemaal niet. Ik wil echt eigenlijk niks. Dat hoeft helemaal niet. Zit Yvonne dan gewoon trouw en dan doet ze dat? Nou, ik hoor haar een beetje tegen chimmen de teugels. Gewoon omdat ik haar iets rustiger heb, want ze is wat gespannen. En dan jou ook een keer been en dan giet ze. Maar dat is helemaal niet de bedoeling. Ik wil haar gewoon dat ze bed en dan mijn hand daarin. Want er gebeurt niks, dat ik haar loslaat. Dus dan pak ik de teugels een beetje op. Dat ze wel verbinding heeft. En dan jou ook een beetje been. Goed zo. Dat ze meer voorwaarts hier. Wat ze nou doet. Zie je, dan gaat ze de handen een beetje volgen. Ja. Maar soms zet ze dus die handen erop. En dan gaat ze juist dat was. Hele pas. Ik wil juist dat ze de reg meer ontstaan. Ja. Dus dat ze mijn hand volgt. Dat ze nou net.
Daarom zie ik een beetje verbinding. En dan elke keer probeer ik het weer zo verlengen. Maar soms dat ze dan haar hollen erop en dan gaat ze. Goed zo. Raar. Goed zo. Raar.